in zijn veren hangt wel een beetje om de limiet aan te geven. De Toyota Yaris GR, winnaar van rallytitels, van races, van de Autovisie Supertest. Maar vooral winnaar van de harten van heel veel autoliefhebbers de afgelopen 3 jaar. 3 jaartjes oud inmiddels en daarmee toe aan niet helemaal vervanging, maar wel aan een update. Hij was al goed. We hebben hem zelf tot de performance auto van het jaar verkozen op een gegeven moment met Autovisie. Maar wat goed is, kan altijd nog beter en dat is wat we hier voor ons hebben. Facelift versie, een paar key details die zijn aangepast en heel belangrijk, er is een automaat versie bijgekomen. Enerzijds bijvoorbeeld omdat zo'n Yaris GR is een auto die ook gewoon door miljonairs wordt gekocht, die een hele garage vol met Lambo's en Ferraris hebben, maar dit gewoon gebruiken als dagelijks autootje om naar de boodschappen mee te doen. Het is een kleine compacte stadsauto. En daar is je dus uitstekend voor te gebruiken. En dan is een automaat wel fijn. Maar aan de andere kant is het natuurlijk ook een automaat fijn op het circuit. Als je je niet bezig hoeft te houden met schakelen. Sommige mensen vinden dat leuk, anderen misschien wat minder. Als je het niet bezig mee hoeft te houden, dan kun je 100% focussen op lijnen rijden, rempunten zoeken, diep inremmen enzovoorts. En dan zou het dus ook hartstikke goed moeten kunnen werken. Achttrapsautomaat van iSyn is het en die hebben ze zodanig ontwikkeld, helemaal from scratch, om hem in ieder geval zo snel en sportief mogelijk te laten aanvoelen. Ook anders, nou niet helemaal anders, maar geüpdated, om het in even mooi Nederlands te zeggen, is het 3-cilindertje wat hieronder zit. Had, als ik me niet vergis, 261 pk en dat is nu 280 geworden, 390 newtonmeter, onder andere bereikt door andere zuigers, turbodruk wat omhoog van 1,6 naar 1,8 bar. Nog wat kleine aanpassingjes. Ook de hele auto in zijn geheel. Voor degenen die een beetje hebben zitten slapen de afgelopen 3 jaar. Korte introductie. Grof gezegd hebben we de voorkant van een Yaris en de achterkant van een, een CHR. In ieder geval de vierwiel aangedreven C-segmenter. Dus een beetje een Frankenauto. Een stadsautootje aan de dikke achterkant van wat grotere auto's geplakt. Met een vierwielaandrijvingssysteem. In het midden een koppelingspakket om het vermogen tussen voor en achter te verdelen. Voor en achter een torsion differentieel. En het is een auto die super stijf en super licht is. Dat was echt het hele idee. Maak hem zo rond de 1200, 1250 kilo. Koolstofvezel dakje om het zwaartepunt laag te houden en het gewicht in het algemeen laag te houden. En die stijfheid die is nogmaals vergroot, eigenlijk op een hele simpele manier. Meer puntlasjes en meer lijm om de boel bij elkaar te houden. En als je een auto in de basis stijver maakt, nou, dan kun je de hele ophanging eromheen beter aansturen. Of als je wil zelfs zachter maken zonder daarbij controle over de auto te verliezen. En dat is dus ook gedaan. Voor de rest niet heel grote veranderingen. Nog steeds dezelfde soort wielen, 225 breed, Partysport 4S bandjes van Michelin. Aan de achterkant zien we wel wat andere dingen. Het is een beetje lastig te zien in deze camo outfit. Maar hieronder zaten bijvoorbeeld zat verlichting die nogal snel beschadigd raakte. In de achterspoiler zat een lamp. En mensen die de auto modificeren, en dat gebeurt heel veel bij deze auto, vonden het dan lastig om een achterspoiler met een lamp erin te vervangen. Dus alles hebben ze nu gewoon in deze lichtbalken ondergebracht. Ook aan de voorkant een aantal wijzigingen. De grill die is van staal voortaan, zodat als je op een trackday bezig bent en je raakt een keer een stuk rubber wat van iemand anders zijn band af is gevlogen, voorheen beschadigde dat de radiator. En nu dus niet meer, zo door het dit stalen grilletje moet meegeven en moet meer dingen aan de kant duwen. Meer koeling heb je ook, grotere radiator. De automaatversie heeft aan deze kant ook nog een extra koelradiatortje voor de automaat vloeistof die erin zit. En ook heel grappig, dat is een dingetje wat we vroeger bij de beruchte Subaru Impreza zagen. Dat is een intercooler spray. Dus dan kun je waternevel op de intercooler sprayen die hier zit. Om ervoor te zorgen dat de intercooler, ook als het heel heet is, als je op een circuit langdurig hard rijdt, dat hij nog steeds de inladende lucht kan blijven koelen. Dus dat je geen vermogen verliest. Er zit een knopje voor in het interieur. En dan is nu het tijd om het interieur te laten zien. Dat is misschien wel het leukste namelijk van deze auto. En
Kijk, de vorige auto was heel nadrukkelijk een auto op basis van een Yaris. En het vervelende was, de stoelen stonden te hoog. En er zat hier een infotainment systeem en de spiegel die zat op de verkeerde plek, waardoor je eigenlijk een beetje door een brievenbus naar buiten moest kijken. En nu zien we hier, ja, kijk mensen, puur vanuit esthetisch oogpunt is dit misschien wel de lelijkste auto qua van binnen die je kunt krijgen. Hij maakt een beetje een vervelend piepgeluid, daar stoppen we nu mee. En dat is heel simpel. Kijk, de vorige was dus een aangepaste Yaris, maar nu hebben ze 3 jaar de tijd gehad om een auto te bouwen die, laten we zeggen, van binnen helemaal eruit ziet. Zoals mensen die, ja, zoals autoliefhebbers hem het liefst willen hebben. Het zijn mensen als Sébastien Ogier, Jari Matti Latvala, de rallycoureurs van Toyota. Alleen maar engineers hebben zich bemoeid met hoe dit eruit moet zien. Kijk, echte designers die laten zich inspireren door de natuur en allerlei mooie vormen. En ja, rallyboeren die willen eigenlijk maar één ding. Die willen gewoon een plank met metertjes en wijzertjes en knoppen op een plek die makkelijk te vinden is, ook in het heetst van de strijd. En ook als je in je 4-puntsgordel of 5-puntsgordel zit ingesnoerd en er dus ook bij moet kunnen. Dus het is 100% ergonomisch geoptimaliseerd zonder daarbij te letten op hoe het eruit ziet. Ja, en dat zoiets nog kan, anno 2024, ja, dat is echt fantastisch. Dat laat dus zien dat er bij Toyota nog gewoon mensen werken die het autohart helemaal op de juiste plaats hebben zitten. Hier dus de intercooler waterspray-knop voor die circuitdagen dat het heel warm is. Kijken we hier dus naar de automaat. Heeft natuurlijk gewoon een D-stand, maar ook een M-stand. Doen we de auto even aan. Kunnen we even laten zien hoe het eruit ziet van binnen. Hoppakee. En hier dus een knop. Hier eentje waarmee de drive mode van de automaat een beetje bepaalt. Dus dat kan economisch, normaal of sportief zijn. En hier het wielaandrijvingssysteem ook opnieuw aan te sturen. Met een gravel stand. Met een normale stand en ook een track stand. En voorheen was die track stand, die verdeelde de koppel, laten we zeggen, ja, vast 70% achter, 30% voor. Maar dat is nu variabel. Hij blijft nu met de bestuurder meedenken om het koppel aan te passen op een ideale manier. Om ja, onderstuur en overstuur allebei een beetje te vermijden. En daardoor, laten we zeggen, ja, het weggedrag te optimaliseren. Er is een gravel stand met 47% van het vermogen voor, 53% achter. En hebben ze mij gezegd, de echte profs, de rallyprofs, die vinden die stand zelfs nog fijner op het circuit. Omdat die hun wat meer tractie geeft op de vooras op een of andere manier. Ik kon het niet zo heel makkelijk uitleggen. Wat we dan helaas niet hebben gekregen is een driftstand met bijvoorbeeld 10% voor en 90% achter. Waarom dat niet is, ja, dat gaan we misschien te zijner tijd zien bij de officiële persintroductie. Dit is nog maar een pre-drive. Dit is maar een handgebouwd prototype. Niettemin mogen we daarmee een aantal rondes op het prachtige circuit van Jarama rijden in Spanje, nabij Madrid. Hele uitdagende baan, lijkt een beetje op Zandvoort. Is ook door dezelfde meneer Hugenholz getekend. En dat is een hele mooie plek om een auto heel erg goed onder druk te zetten. Hard remmen, veel hoogteverschil, veel onrust in het onderstel. We gaan met de automaat rijden om te kijken of die nou inderdaad de perfecte combinatie biedt tussen dagelijks gebruik en sportiviteit op het circuit. En in zijn algemeenheid wat je nou precies hebt aan het extra vermogen. En of je de extra stijfheid en zo in het onderstel voelt. Hoe dan ook, stilstaand met een stoel die wat lager staat, meer zicht rondom, voel ik me als liefhebber al heel erg begrepen. Ik kan me bijna niet meer voorstellen dat het qua rijden alleen maar nog beter is geworden. Dus de motor loopt al. Laten we maar gewoon een helmpje opzetten en gaan we die lolly geven. Toch? Oké, gaan we dan in de vernieuwde Yaris GR. Het is de kortste dag van het jaar, de zon staat laag, dus ik doe even een zonnebril op als jullie het niet erg vinden. We rijden dus in de versie met de nieuwe achttrapsautomaat met de torque converter. Alles in de meest sportieve strand, sport, track, versnellingsbak, manual shift. Poef, daar gaat hij. Wat voelen we? Voelen we nou dat hij meteen 20 pk erbij heeft gekregen? Ja, dat is wat lastig te zeggen, omdat ja, de versnellingen van die achtbak, die
zijn een stuk korter, waardoor je sowieso al een flink het gevoel hebt dat het aanzienlijk harder accelereert in het middentourengebied. Maar ja, het is wel het is voelbaar dat het wat sneller is geworden. Tegelijkertijd, omdat je daardoor veel meer koppel hebt bij het uitaccelereren van bochten, heeft hij wel meer de neiging, lijkt het, om meteen, zou ik maar zeggen, de neus omhoog te trekken. Waardoor je onderstuur krijgt, omdat je natuurlijk de voorwielen een beetje optilt. Dus je moet zelf wat voorzichtiger met het gas omgaan. En hier bij het aanremmen is hij vrij losjes van achteren. Ik heb net ook in de oude versie gereden. Deze lijkt op wat losser. Ik had me verteld, ja, dat kan komen dat er nu wat meer gewicht voorin hangt vanwege die bak. En vanwege de extra koeling. Dus een hele gekke gedachte is het niet. Voor de rest. Ik was weer vergeten. Ik had er weer lang niet in gereden. Hoe goed dit ding is. Waarom heeft deze auto ook weer de supertest gewonnen? Waarom waren we er zo blij mee toen we in onze duurtestgarage hadden? Ja. Zoveel vertrouwen. Zo lekker wendbaar. Poef. Recht aanremmen doet hij goed, maar als ik een beetje gaat sturen, dan komt hij van achter meesturen. En dat is eigenlijk goed. Alleen je moet het wel onder controle hebben. Heel weinig onderstuur bij insturen. Als je eenmaal in zijn veren hangt, wel een beetje om de limiet aan te geven. En daarna kun je dus met dat vierwielaandrijvingssysteem heel mooi op vermogen de bocht uit. Dan voelt het bijna een beetje als een achterwielaandrijving. Korte bochtjes pakt hij, omdat hij een korte wielbasis heeft. Uitstekend. En in lange bochten heb je de stabiliteit van de 4WD. Dus ja, dat betekent dat hij eigenlijk in alle soorten bochten gewoon perfect is. Wie echt ermee op het circuit gaat rijden, die zet waarschijnlijk al heel gauw het onderstel een stuk lager, wat je ziet, er zit best wel wat rol in. Als ik hier snoeihard op de rem ga, dan duikt hij ook best wel op de neus. Dat zijn dingen die je dan misschien op het circuit niet wil, maar ja, deze auto die wordt natuurlijk door de eigenaars direct naar eigen smaak aangepast. Oh, dat was één shift te veel. Hier bergaf, woep, achterkantje komt precies genoeg om te helpen meesturen, maar uitbreken dat doet hij niet zo snel. Dat is in zo'n circuit met extreem veel hoogteverschil, zoals dit Garama, wel fijn. Ja, precies tegen uitbreken, aanremmen, ja fijn, neusje de goede kant op. En dan kun je gewoon eigenlijk dom op het gas gaan staan en dan voel je hoe het koppel optimaal wordt verdeeld door de computer om zowel onderstuur als overstuur te voorkomen. Hij stabiliseert zichzelf extreem. Misschien niet zo bevalt, ja, dus de feedback van de aandrijflijn. Tegenwoordig mogen motoren bijna geen geluid meer maken. En daardoor heb ik eigenlijk geen flauw idee hoeveel toeren ik maak. Het is, je moet echt naar de toerenteller kijken om te weten of het tijd is om te schakelen. En vooral bij terugschakelen weet je dan dus ook niet echt in welke versnelling je zit. Omdat, ja, de transmissie die schakelt een soort van snel. Maar bij terugschakelen zit er te weinig feedback in. Hè? Je wil echt een schokje voelen, zodat je versnellingen kan tellen tijdens het terugschakelen. Maar nu moet ik allemaal de informatie uit het dashboard halen. Niet ideaal. Wow. Zo'n bocht, zo'n snelheid insturen en toch niet het idee hebben dat je controle verliest. Dat is toch wel knap gedaan. Auto recht zetten. Yep. Tak, hop, langzaam de rem los. Ja, de resistentie tegen ondersturen, dus dat je wel stuurt, maar de auto echt door blijft glijden, die is echt magnifiek bij dit ding. Hier helemaal diep inremmen, stilzetten, planken. Dit ding
cars pesten op het circuit, geloof mij maar. En als het regent, dan ben je zeer waarschijnlijk gewoon de snelste op de baan. Oh, iemand die al de pits ingaat. Hij heeft het zwart-wit geblokt al gekregen en ik krijg dat waarschijnlijk nu. Ja, dat krijg ik. Dat betekent dat we nog een half rondje de tijd hebben. Nog één keer snoeihard aanremmen aan het einde van het rechte stuk. En de remmen blijven fantastisch. Geen spoortje van fading. Het pedaal blijft goed doseerbaar, blijft hard. Ja, vertrouwen, dat is wat bij deze auto waar het om gaat. Het is... het gevoel dat je samen alles aan kan. Dat de auto hier niet... geen streken zal flikken. Zeer neutraal, geen onderstuur, geen overstuur. Alleen maar gehoorzaamheid. Stabiele prestaties, veel vermogen. Ja jongens, dat het nog kan tegenwoordig. Geniet er nog maar van. Zoveel plezier. Het zal nog wel even duren voordat we dan met elektrische auto's kunnen hebben. Ik heb hiervoor al stiekem een sessie gehad. Al een beetje gepraat met de engineers. Heel team uit Japan is overgekomen voor vragen beantwoorden en suggesties ontvangen. Meer motorgeluid is nodig. Aan de buitenkant kun je er niks aan doen. Partikelfilters, turbo's, katalysatoren, die smoren eigenlijk al het geluid. Dus gaan ervoor zorgen dat je het motorgeluid in de auto, kunt instellen. Zacht, middelmatig of hard. En dat is niet omdat een brandstofmotor geluid hoort te maken, maar omdat je een beetje connectie wil met die transmissie. Die automaat, moet zeggen, ik had er misschien toch iets meer van verwacht qua schakelsnelheden. Opschakelen, het gaat wel en voel je wel een klein beetje iets, maar het is bij lange na geen PDK, geen dubbelkoppelingbak die echt, weet je wel, versnellingen erin ramt alsof je aan het racen bent met een sequentiële versnellingsbak. En zeker bij terugschakelen heb je geen idee. Je krijgt wel een piepje als je te vroeg aan de flipper trekt en dus een denied downshift krijgt, zoals dat dan heet. Dat je de motor zou overtoeren en daardoor niet terugschakelt. Maar ja, in de haast, laten we zeggen de chaos die komt kijken bij circuitrijden, ja, heb je dat niet altijd helemaal in de gaten. En dan wil je gewoon feedback in voelen in welke versnelling je rijdt. Toch nog iets snellere reacties, iets grotere flippers misschien ook. Ik zag net, als ik helemaal ingestuurd ben, dan kun je bijna niet meer bij de flippers. Ja, zoals het er nu naar uitziet, zou ik toch voor de handbak kiezen. Automaat is leuk. Je kunt je heel goed concentreren op de racelijn en op wat er om je heen gebeurt. Omdat het schakelwerkje uit handen wordt genomen. Maar je geeft me niet helemaal de voldoening die je echt van een echte racebak hebt. Zoals je bijvoorbeeld in een 911 GT3 met PDK wel hebt. Mag je dat verwachten voor dit geld en van een automaat met koppelomvormer? Ik weet niet of je dat mag verwachten, maar deze heeft het misschien dus niet per se helemaal automatisch. Maar voor de rest, oh, wat is hij goed, nog steeds.